Wij hebben artisanten overgenomen omdat we erin geloven dat dit concept dat werkt. Dus het is absoluut niet de bedoeling om hele grote dingen te gaan veranderen. Want dan hadden we net zo goed een leeg pand kunnen kopen en een eigen horecazaak kunnen opzetten. De 24-jarige Britt Reinders is zo'n 1 maai eigenaar van het Stadscafé in Hetje Dokkum. En dat kwam uit het neert, want ze wennen al 8 jaar in Amsterdam. Uiteindelijk was het dags een soort van veromkeer op het oude nest. Nou, het is wel zo op mijn pad gekomen, maar ik heb wel altijd eigen baas willen zijn. Dus ik heb ook altijd gekozen voor leidinggevende functies. En ik denk dat het een hele logische stap is geweest om nu mijn eigen onderneming te hebben in plaats van een leidinggevende functie alsnog onder een baas. Reinders had een appartement in Dokkum voor terug de weeks en riet net elke dag op een del. Dat wie achteraf, maar goed ek. Ik heb eruit ervaren dat omdat het zo druk is geweest dat ik niet echt heb kunnen landen. Dus ik ben meteen meegegaan in het bedrijf en ik heb net zo hard lopen beuken zeg maar, op de vloer als de rest. En ik merk nu dat er tijd is om over andere dingen na te denken. Dus zoals de menukaarten, die zien er nu heel erg anders uit. Om hier en daar even wat dingen gewoon binnen te veranderen. En dan gaat het echt om een paar planten of weet ik veel, een vaccinelichthouder. Op het stuit ben oeral personeelstekorten, maar bij artisanten is de personele bezetting aardig op rit. Het management, dus een beetje de shiftleaders zeg maar, van de diensten, dat is nu echt wel rond. Nu zou het wel fijn zijn als er op een vrijdag of een zaterdagavond dat er meer personeel is. Maar dan is dat ook omdat dan een ander een keer vrij kan zijn op een vrijdag of een zaterdagavond.